meest vreselijke aankoop van ons leven gedaan. We zijn er klaar voor met ja! te zien aan de kijkers. Ze hebben dus inderdaad echt zulke grote vlinders. Kijk hier, check dit. Wow. Kijk, ja. Hoe erg is het? Is het? Kijk eens één keer. Kijk eens één keer. Kijk eens. Valt het mee? Oh, hij begint gewoon te hoesten, Esra. Hij begint gewoon te hoesten. A few moments later. Hallo allemaal, super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van... Familie Jacob! Oké, de kust is weer veilig. Eindelijk. Wat er zojuist gebeurde, gaan we jullie even laten zien. Want het was behoorlijk heftig. Oh, we hebben Aapje en Hondje ook aanwezig. Oké. Wat er zojuist gebeurde? Hier achter deze deur waren zojuist twee mannen bezig met het toilet. Want er is hier iemand in huis geweest. Die hier een behoorlijke grote boodschap heeft achtergelaten. Waardoor het hele toilet is ontstopt. Ik ga verder geen namen noemen. Jullie mogen misschien even naar de gezichten kijken en raden wie er naar het toilet is geweest. En de hele toilet zo erg heeft laten ontstoppen dat het hele huis stonk. Dat we hier echt letterlijk gewoon het huis uit wouden rennen. Laat in de comments weten wie jullie denken dat... Kijk even één goed. Heb jij het gedaan? Heb jij het gedaan? Heb jij het gedaan? Nee. Waar? Mias, heb jij het gedaan? Misschien is hij het. Kijk, ik wil raden onder de comments wie het gedaan heeft. Oké, maar er waren dus twee mannen die wc waren ontstoppen. Maar de kust is weer helemaal fijn. Wat zijn jullie? Papa heeft het gedaan. Oké. We laten het eventjes in het midden. Maar goed, jullie kunnen waarschijnlijk al raden waar wij zijn. Zeker als je onze video's al wat langer volgt. Moet dit je sowieso wel eventjes herkenbaar zijn. Wij zijn namelijk weer heerlijk in Dubai. En dat is ook wel te voelen, ja, voor jullie thuis niet, maar voor ons wel. Oh, heerlijk temperatuurtje. Oké, er komt ook eventjes ondertussen het hondje naar buiten. Heeft hij geplast? Oh, heel goed. Maar goed, wij hebben hier gisteravond, ik denk wel de meest vreselijke aankoop van ons leven gedaan. Of niet? Kan ik dat zeggen? Ja, zeker. Want ze hebben vaak gehoord dat ik datgene dat we hebben gekocht en dat niet wou. Oké, we gaan het jullie ook laten zien. De kinderen zitten met smart op te wachten, want zij vonden het wel heel erg leuk. En ik ben wel benieuwd uiteindelijk ook hoe het gaat staan. Hier, hou het vast. Oké. Oké, jongens, zijn jullie klaar voor dit te laten zien aan de kijkers? Kijk hoe blij ze zijn, hè? Ja, hun zijn wel echt blij. Als jullie blij zijn, ben ik ook blij. Maar ik ben benieuwd. Wat we hebben gehaald voor de kinderen. Echt. Ik heb zo vaak gezegd, ik ga dit niet kopen voor de kinderen, maar goed. We hebben Crocs gehaald, maar... Maar niet normaal. Nee, maar oké. Wat het misschien wel iets minder erg gaat maken, is... Het is echt, vraag me niet hoeveel het heeft gekost. Het is veel te veel geld allemaal bij elkaar. Niet normaal. Maar blijkbaar heb je dus voor Crocs van die dingetjes die erop kan doen. Dus je kan hem helemaal personaliseren. Dus we hebben een aantal dingen gekocht. Alleen Eli die wou weer anders. Hij wil ze gewoon zo hebben. Ja. Maar weet je wat je vindt? Het staat er wel echt zo, hoor. We gaan ze gewoon even aan laten zien. Ik ben een badmeester. Weer een badmeester. Laat even je wonder weten. Wat vinden jullie van? Ja, wat vinden jullie van? Laat even weten. Maar ze zitten wel lekker volgens mij. Ja, dat wel. Maar goed, weet je, Mimi die is er ook echt super blij mee. Oké, Mias, laat even zien welke heb jij gehad. Een ei. Een eitje. Oh, eitje hierop? Een ei op je schoen. Ja, maar dit zijn wel dingen waar hij echt van houdt, hè? En we hadden het, wat zit ernaast, Mias? Banaan. Banaan. Ja, die vind je super lekker. Wat heb je nog meer gehaald? Ijs. En die is op zich nog wel leuk. En een kaas. Maar dit is gewoon letterlijk Mimi. Maar kijk, die kan je er dan dus in doen. In die gaatjes. En dan krijg je dus je eigen unieke krok. Kijk wat dansen, kijk dansen. Oké, Mimi, wacht, stop. Laat eens even zien. Oh, dit is helemaal een stilo. Witte sokken. Wacht even, die kunnen wel wat hoger. Maar eerlijk, hij was zwak. Mimi, kijk eens één keer. Oké. Okay. Dan doen we skip die dan. Oké, dus hij heeft die... Oké, kunnen ze ook goed rennen? Gaan ze rennen. Oké, laat zien hoe hard kun je rennen. 1, 2, go! Go! Ja, die is echt goed gekeurd. Wacht, wat zeg je, Debbie? Heb je toch wel spijt van? Ik wil ze niet. Maar waarom? Oké, wacht. Nee, wacht, stop. Die pokeball!
voetbal. Het is gewoon een nee, maar wacht even. Aan je voet. Nee, maar eerlijk. Ik vind dit wel vet uitzien. Oké, ik zeg het je wel heel eerlijk. Ik vind het met spulletjes toch leuker als dus bij elkaar? Ja, ik vind het wel op zich leuk uitzien hoor. Nee. En zoals jij zegt, met spulletjes is ook mooier dan zonder. Oké, maar heb je spijt van je aankoop? Kijk, is die niet leuk? Is die niet leuk? Ja. Zelfs uitzicht. Waarom is die niet leuk? Maar waarom is die niet leuk, Debbie? Maar waarom is die lelijk? Wat is er? Is die lelijk? Welke is mooi? Zijn deze crocs mooi of die van jou mooi? Welke zijn mooi? Die van Mimi. Oké, Debran heeft ze dus uitgedaan. We gaan die gewoon even terugbrengen. Want hij heeft het verder natuurlijk niet gedragen. En hij heeft ook een beetje spijt van zijn aankoop. We hebben wel een aantal van die andere dingetjes bij Mia's gedaan. Ik moet zeggen, vissen bij Mia's wel echt super schattig. Zijn we er blij mee? Ja, ik denk het wel. Oké, we hebben ons huisje verlaten en we gaan iets superleuks doen. Iets wat we überhaupt nog nooit ook in Nederland hebben gedaan. Wij zijn namelijk bij een butterfly garden. En dat is eigenlijk vertaald een vlindertuin. Ja, Mia's is er helemaal klaar voor met zijn mooie crocs. Er zijn grote vlinders. Ja, er zijn hier heel veel grote vlinders die dus losvliegen. En die is echt letterlijk ook op je kunnen komen. Ja, ik hoop dat we geluk hebben dat ze echt op ons komen. We kunnen ze volgens mij ook pakken, maar ik ben vooral benieuwd of de kids het aandurven. Ze zeggen het aan te durven met vlinders op een hand. Lichtjes, ja, ook lichtjes. Oké, we zijn binnengekomen en het eerste wat we te zien krijgen zijn allemaal opgezette vlinders. Maar check even, dus eigenlijk, ik wist niet dat er ook zulke grote vlinders, eigenlijk bijna net zo groot als je had, dat er zulke grote vlinders bestaan. Ik ben oprecht ook benieuwd of die hier losvliegen. Als die komt, gaat Mimi sowieso rennen. Mimi ja, want in Nederland zijn we echt volgens mij meer een beetje alleen deze gewend, dit soort kleintjes. Maar dit, wow. Het is nu tijd om de vlindertuin in te gaan. Ik zie ze hier al een beetje voorbij komen. Oké, jongens, zijn we er klaar voor? Oh, kijk uit. Ze vliegen dus echt al letterlijk. Alle kanten, kijk. Ze zijn best wel groot ook. Wow. Oké, maar ik denk dat we er echt een hoofd tegen gaan komen. Ja, we hebben een hele grote gespot. Oké, en Mia's, het gaat goed. Hij zegt nog jee. Oké, we zijn eventjes iets verder gelopen, maar check dit. Ze hebben dus inderdaad echt zulke grote vlinders. Kijk hier. Die dichtbij een shot laat zien. Check hoe groot die is vergeleken met al die anderen. Wow. Echt, kijk deze ook. Dit is echt sick hoor. Heb je wel zulke vlinders gezien als in je leven? Ja, echt. En Debran, wist je toen ik mama leerde kennen, ging ik vlinders eten? Weet je wat ik in mijn buik kreeg? Allemaal vlinders in mijn buik. Aww. Sarah heeft er eentje op zand, maar ik hoor nu dat er eentje ook op jouw rug zit. Oh, ja, Sarah trekt vlinders aan. Uit de butterfly garden. Nee, bij jou niet. De kinderen beginnen het nu wel een beetje spannend te vinden. Wauw. Maar dit is leuk, hè? Kijk eens. Oh, zo gezellig. Sarah heeft de smaak te pakken. Hij heeft er eentje bijgepakt. Kijk dit. Oh, wauw. Zo dit mooi. Is zo vet. Okay, we kijken allemaal even toe naar Sam in actie. Oh. Hij gaat een vlindertje vangen weer. Gaat hij op zijn hand of niet? Ja, wilt hij of niet? Oh, deze is ook mooi. Ik zag net volgens mij een blauw. Kijk zijn neus. Kijk wat dit heeft. Kijk. Zo, hij is blauw van binnen. Wauw, hij is mooi. Wauw, check dit. Wow. Even kijken. Ik snap niet waarom jullie zo bang zijn. Dit is toch super mooi. Maar ik vind het zo'n groot vliegel bij je. Ze erbij met z'n drieën heel dicht bij elkaar. Dit. Ja, echt heel leuk. Maar, heel maar wat hij bij zijn neus heeft, ik weet niet wat het is. Een soort kijk eens hoe ze bij elkaar staan. Oké, Sarah zit daar nog rustig en wij zijn er. Mia's raakte helemaal in paniek omdat er dus bijna een vlinder op kwam. Mama gaat jou vasthouden. Ja? Hier was ik ook een beetje bang voor. Maar voor jullie jongens. Ja. Niet bang, kalm, rustig. Oké, we zijn er even uit en Sarah probeert even de angst van Mia's te overwinnen. Hij heeft weer een nieuwe vlinder erbij gepakt. Ze zijn super lief, schatje. En mooi. Het begon zo goed, hij was zo blij. Oké, Dit was echt geen goed plan. Stel dat je bangen, Rikke. Ik heb de mooiste vlinder gezien. Nou, als de vleugels open, dit is zo mooi. Maar Esther heeft er ook al eentje. Jongens, rustig. Papa, wat probeer je te genieten? Kijk, hier zijn de vlinder. Wauw, echt mooi. Alsjeblieft. Zo mooi. Zo. Natuur. Kijk hoe grappig dit eruit ziet. Je denkt bijna dat het nep is, want ze bewegen niet. Maar al deze vlinders zitten hier dus gewoon op een stukje fruit.
Rustig. Kom. Eens op je hoofd. Eens op je hoofd. Ik haal hem weg. Ik haal hem weg. We moeten zo meteen nog één zone door om bij de uitgang te komen. We hebben kids nu even op een veilige zone gebracht. Gaat het weer? Er zat net eentje op mijn hoofd. Nee, dat was niet waar. Papa maakte een grapje. Ja, maar ik zag er wel eentje hier. Oké, okay. Blijf even rustig. Kom op adem. Herpak jezelf. Dan heeft ze alweer eentje te pakken. Ik heb eentje gepakt, hoor. Gaan wij nu even genieten in rust van het mooiste. Nee, wij hebben iedereen hier, want het is wel echt oprecht heel mooi. Oké, laatste zone. Zijn jullie er klaar voor? Het is trouwens ook wel even heel tof om te zien hoe zo'n vlinder uiteindelijk ontpopt uit zo'n larve. Kijk dit. Deze zijn bijna gewoon klaar om los te gaan vliegen. Hebben jullie het gezien, jongens? Ja. Ik hou je vast. Okay, inmiddels is iedereen van de schrik bijgekomen. We zijn even naar een plekje ernaast gegaan. Het heet de Miracle Garden. En hier vind je alles in thema van bloemen. Het is wat rustiger, geen vlinders, het ruikt goed en heel veel bloemen. Dus we gaan even een rondje lopen, even lekker helemaal tot rust komen. Ja, we zagen daar dus ook hierachter een vliegtuig helemaal bedekt met bloemen. Ga even kijken, ja? Ze hadden het over vliegtuigen en kijk wat hier zo staat. Deze is zo vet. Ik dacht eigenlijk eerst dat het een nep vliegtuig was, gewoon van bloemen, maar het is gewoon een echte vliegtuig. Het is een echte vliegtuig, ja. Bloemen. Echt, wauw. Maar hoe doen ze dat dan ook? Want op een gegeven moment zou je denken dat hij doodgaat. Ja, je hebt waarschijnlijk een soort plakding waar aarde zit, maar dan ook met water gegeven. Maar ja, zo. Ja, de vlag ook. Emirates staat er ook. Zo, echt vet gedaan, hè? En dit ook. Kijk die pad hier. Oh, Essa, sta ze hier? Kijk, ah, dat is echt een plaatje zo. Hè? We zijn even een stukje verder gelopen. Nou, een paar meter verder en Mimi heeft wat gezien. Mimi, wat ga je halen? Pizza, gelijk een pizza gezien. Mimi's shirtje is uit, want ja, als Mimi pizza eet, zit alles onder. En wat heb je? Lekkere pizza margarita? Deze niet. Oh nee, die is van papa. Papa heeft pizza champignon. Mm. Maar eet smaak, Mimi. Zeg, lekker. Oké, we zijn aangekomen bij een super grappig stukje. Wat opeens heb je hier allemaal van die hangmatten. Hoe apart is het dat ze opeens hier van die hangmatjes hebben? Wat wil je, Mias? Oké, even die trauma eruit shaken. Even al die vlindertrauma nog weg is eruit. Zelfs ook vliegt hij eruit. Ja, hij zegt harder. Hij zegt alleen maar harder. Oké, gooi het eruit. Geen vlinders. Weg, weg. Oké, we gaan nu iets halen, jongens. Kijk, je ziet hier allemaal kipkluifjes. Er is iets heel speciaals aan deze kipkluifjes, maar dat gaan we jullie zo laten zien. Oké, gaan we lekker kippertjes eten, jongens? Ja! Ik kip! Wil je ook kip? Mama! Zo hij ooit niet. Wil je die kip? Oh! Oké, we hebben de kippertjes lekker in een bucket. Wie wil het eerste kipkluifje? Ik! Oké, die is voor jou, alsjeblieft. Neem een goede hap. Hij is koud, baby. Huh? Huh? Bevroren kipkluif. Oké, neem maar een hapje. Uit de diepvries. Lekker kippertje. Oh, lekker. Is die hard? Oké, dan neem ik maar een hapje. Het is leuk ijs. Het is een ijsje. Dit geloof je gewoon niet. Kijk, dit. Zo grappig. Ze hebben dus letterlijk hier kipkluifjes, maar het is helemaal gemaakt van ijs. Volgens mij is het van cornflakes en erin zit ijs, maar er zit ook echt een bordje in. Dus je kan het helemaal opeten. Nee, niet een echte. Oh. Ja, van chocola of zo. Hoe smaakt het? Maar hoe grappig en hoe, kijk, hoe echt ziet dit eruit als een echt kipkluifje? Zo apart. Oké, gaan we proeven. Die buitenkant is een soort. Kijk, achter jou. Gekante wafels. Dit is echt lekker. Maar hè? Hoe leuk is het? Wie verzint zoiets? Dit zou echt iets zijn wat jij zou uitvinden. Sowieso wel. Sowieso. Ja, lekker. Hè? Devon heeft hem dus al afgekloven tot aan het bordje. Zullen we hem even eruit halen? Kijken of het lukt. Nee. Kijk. Neem maar hapje. En dat is gewoon een stukje chocola of zo. Of misschien echt bot. Daar gaan we nu achter komen. Bijt maar. Oh, niet normaal koud. Ja, het is gewoon ook te eten. Lekker? Nou, de kipijsjes zijn op en kijk waar we aankomen. Dit is echt een wauw moment voor jou, of niet, Esther, met je paardjes? Zo, maar het is ook echt gigantisch.
Ja, maar het is ook, hoe houden ze dit gewoon bij? Of, ja, is, of zou het echt gras zijn of kunstgras? Ja, het is sowieso echt, maar je moet het met een heggenschaar wel bijwerken. Het is echt sick gedaan, echt mooi. We zijn er weer een stukje doorgelopen en echt alleen maar bloemen lekker geweest. Maar je hebt ook thema's, daarachter hebben we de smurfen gezien. Je hebt hier opeens random van die olifanten. Wat leuke thema's, hè? Ja, hele leuke thema's. Maar check dit bijvoorbeeld, hoe leuk ziet dit eruit, zo'n vrouw? Jij dacht dat het Rapunzel was, hè? Nee, ja, maar het idee is een beetje Rapunzel, want als je goed kijkt, zie je hier zijn vrouw. Dan hangen die haren hier en uiteindelijk komt het ook uit bij planten. Wat vind je ervan? Het is wel leuk hier, hè? Het ruikt ook lekker hier, hè? Het ruikt heerlijk. Oké, we gaan even onder deze vrouw lopen, maar je ziet nu wel iets beter. Ik weet niet of het op beeld te zien is, hoe dit dan wordt gemaakt. Er zitten gewoon eigenlijk allemaal kleine plantenbakjes in zo'n rek. En het drupt ook water, want die worden gewoon natuurlijk bevochtigd. Dus we moeten even langs de kant. Maar zo wordt dat dus allemaal gemaakt hier. Ja. We zijn aangekomen bij een smurfthema. Alleen hebben ze hier allemaal wereld... cupcakes van de WK. Deze vind ik heel goed. Nou wie? Aan Nemo en Pape. Oké, dus Frankrijk en Brazilië. Ik wou dus eigenlijk vragen welk land ze gaat uitkiezen. Nederland. Ja. Er staat een beker, maar ze willen niet. Hij nee. wil Neymar Brazilië dan dus. Ja. En Pape, dus Frankrijk. En welk land ga jij kiezen? Oké, okay, gaat goed. Is goed. Hoekje gevonden, hier deze okay, twee. Oké, okay, maar wacht even. Ze eerste World Cup foto. Oké, okay, Dev, je moet van naar beneden naar boven. Nee, van beneden naar boven. 1, 2. Oké, okay, hij is. Och. Ik stoot zo vol mijn hoofd niet tegenaan. Oké, okay, kom maar. Doe maar. 3, 2, 1. Oké, okay, Eli is gelijk die kant op gerend. Nee, dat is Argentinië. Dat is geen Neymar, hè? Nee, we pakken geen Argentinië goed zo richting Brazilië. Ik vind het heel goed. Oké, okay, hoe ga jij je post doen, Eli? Je hebt een wereldchampion. Oké, okay, oké. Okay. En dan gaat zo verder. Oké, sorry. Ja. Wow, echt checken. Alle bloemen die we vandaag hebben gezien, zitten we gewoon weer bij een plek met bloemen. Wel een heerlijk knusplekje, want wij zitten hier heerlijk met op de achtergrond GBR het strand. En we gaan lekker eten. Maar Sarah heeft vandaag een hele speciale burger. Dit is een burger waarvan het vlees 16 uur heeft gegaard. Oké, okay, hij heeft zijn eerste hap genomen. En. Echt niet lekker. Ik zou het niet eten. Zullen we niet eten? Oké, als we dat horen, dan weet je al genoeg. Nou, maar proef je verschil? Je voelt gewoon echt stoofvlees. Het is gewoon echt lekker, het is anders. Ja, kijk dat hij niet eruit valt. Moet wel. Goed zo. Klaar met eten, zijn even hier zo gaan lopen bij de boulevard. We gaan lekker zitten en we hebben lekker mais gehaald. Oh, echt, dat is zo lang geleden dat ik dat heb gehaald, zo op straat. Dat is echt lekker, alleen heel warm. Het is een reuzenrad, ja, daar is dan de reuzenrad. En daar hebben die stil staan, nog steeds stil. Goed, ik hoop dat het voor altijd stil blijft. Dan hoef je nooit erin te gaan. Maar je gaat er toch sowieso nooit in. Hier ga je nooit in, echt niet. Nee, ik ga hier sowieso niet in, nooit. Maar het is wel echt zo mooi om te kijken. En hier ook, zeg maar, die uitzicht nog steeds blijft zo mooi. Wauw. Wacht even, wat zeg jij? Wil je erin? Oké, daarin draaien. Maar weet je wat ik wel ga doen? Hier bij de video afsluiten. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Zeg abonneer. Tot de volgende keer. Doei!